De Flyers hier een vreed met 2-0 verlen in Den Haag. Een extra tjinvaller wie het uitvallen van Paul Vincent, vermoedelijk met een hassenscoring. Daar tjenoestie de rentree van Tommy Speel. Intussen 38 jaar, die zei ze hier na zijn afscheid doks waar speel je wel. Het is natuurlijk gewoon een prachtig spelletje, ijshockey. En het blijft gewoon kriebelen. En op het moment dat je gewoon stopt, dan denk je ongeveer elke dag aan ijshockey. Het was je leven, je bent daar gewoon zo vaak mee bezig. Jaar in, jaar uit, dag in, dag uit. En als je dan de mogelijkheid krijgt om terug te komen, ja, die pak je dan gewoon vast. Het thuisdebuut dus van Tommy Speel tegen Nijmegen, de koprenner. En de start van de Flyers is best, want dit is al na 3,5 minuut de score van Michael Nason. Een heel mooi begin voor de Flyers. Nason speelt de puck op een reg van Chris Boucher en de puck verdwijnt oer de line. En dan is het wachtje wat koprenner Nijmegen docht. Een sterke ploeg, nog maar 1 keer verlen en hier binnen de kwartste keren alweer op Liekense hechten. Vanuit de face-off is het Jeff Smit die het met een beetje geluk de puck verroert van richting achter deze Stefan Cesarewitz te prikken. En Nijmegen had een sterke fase in die eerste periode. Dit is de solo van Phil Aucoin en die rondt het voortreffelijk aan. Hij passeert de hele verdediging en zet 1-2 op het scorebord. En de Flyers staan er meer onder druk. Hier het foutief rondspelen in de verdediging en dat wordt genadeloos afstraft. Door Nick Deschênes. 1-3. En dat is direct dus een gevoelige achterstand in de eerste periode. Maar dan, in de tweede periode, dan moeten de Flyers wat weer omdoen. Er komt echt druk. En aan het harde werkje leidt het net, maar de puck wil er moeilijk in. Maar daar is dan toch het hele lietse gotje voor Jamie Visser. En hij biedt dan eindelijk keeper Chris Boucher te passeren. 2-3 en de wedstrijd glijdt weer helemaal iepen. Maar Nijmegen is een hele taaie tegenstander. En die profiteert voortaan ook weer van een foutje in de verdediging. En dan is het voordadelijks 12-4. Een hele knap uitspelen goal van Jason Becklick. En dan is het direct weer een verschil van 2 goals. De laatste seconden van de tweede periode. Dan zullen we nog een opsteertje van de goal. En daar helpt Marco Posma uit met zijn stick op Bert van der Braak. En dat is een zwier overtreding. Het is in de zomer dat Marco Posma hier uithelpt. En het levert hem een game op. Dat wil zeggen, hij moet de wedstrijd verlitten. Hetzelfde moest ook al eerder Levitan van de Flyers. In de tweede periode is het dan Siekjen op de ontsluiting en die komt er vrij vlot. Want binnen 5 minuten in die tweede periode stiert Aaron Wilson op het goede plak om de ontsluitingstreffer te maken. 3-4 en dan is alles weer mogelijk. Maar even later is er de 2 minuten straf voor Bert van der Braak en de powerplay van Nijmegen. En die is deerlijk. Maar het schot van Travis White wordt verloren van richting terug Jason Becklick. En dan is het gewoon weer 3-5. En maar de Flyers weer in de achtervolging. Chris Eimers, de oud-coach van de Flyers, nou dus de coach van Nijmegen, zocht dat het goed lijkt. Maar de Flyers hebben een heel sterk slotoffensief. Hier met Hans Kroon. Die mist in eerste instantie. En daar is dan Tommy Speel. Die staat op een goede plak. En dan is het 4-5. Mij nog goed 4 minuten te spelen. Tommy Speel. De uroloog van het MCL in Ljouwert. Hij pakt toch zijn goaltje mee. Er volgt een spannend slotoffensief van de Flyers. Een grote kans hier voor Aaron Wilson. Maar die krijgt de puck deze keer net achter Boucher. Hans Kroon van dichtbij. En hier alle geluk van de vrouw van Nijmegen dat die puck er weer net in gaat. En dan zitten we toch in de slotminuut en maakt alles uit de kost. De laatste minuut, de laatste seconde van de wedstrijd. Mijn man en macht wil die puck uit de goal slaan. Maar het slaagt het net meer. Tommy Speel debuteert dus bij de Flyers met 2 nederlagen. Ik had er heel veel van voorgesteld. En je hoeft mij niet te motiveren. Hè. Ik kom terug voor het spelletje, dus ik geef alles. En dan hoop je gewoon dat je toch ook een extra toegevoegde waarde voor het team. En dat je naar boven kunt kijken. We stonden tweede. Dat we misschien aan de eerste plaats konden kijken. Maar nee, dat was een erge domper als je dus net 0 punten pakt in dit weekend.